Dan zegt er toch een paar hier kijken zo van, shit, hou ik dat nog? Wat? Laat het niet, hè? Ja, la, la. Ja, dan wil je dat tevreden afmaken. Ja, la, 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 la. Dat moeten we eigenlijk wel doen, want Patrick zag het zo strak al, hij heeft bij ons ooit gedrumd. En dan hebben we nog wel het historische momenten metgemaakt, moet ik zeggen. Dat we een drumsalon omhoog moesten halen. Maar wat jullie hier waarschijnlijk niet weten, Glenn, is dat er heel goed een kranke hoon kan doen.
Een hele sterke tekst. En echt een heel kranke hoorn, kent er echt goed nodig. Dus Pep, kun je ze mee doen? Pak ze die microfoon weer rond en even, jongen. Kent ze het nog? Dat is al geregeld. Kent ze het nog, Pep? Nou, we doen hem bewust nog, dan kan je niet bieden, anders vult dat te veel op. Hij stuurt dadelijk al dit lied. De wilsprekers zit niet tegen Grafkoon. Maar wacht op tegen, Pep. de klauw. We hebben de team. Ja, maar dan mocht je tegenwoordig niet meer roken in cafés. Ik ben er heel eerlijk in. Met dat joint ging het ook veel beter. Dus we heten. Hey,